Het project Passant gaat in 2018 van start na een vraag vanuit Nederlandse en Belgische havens om zich beter te kunnen wapenen tegen smokkel. In Vlaanderen kampen havens steeds vaker met mensensmokkel. In Nederland is drugssmokkel een groeiend probleem. In nauwe samenwerking met de havens van Oostende en Moerdijk gaan we op zoek naar technische innovaties die bruikbaar zijn bij het lokaliseren en detecteren van smokkelactiviteiten. Onze algemene focus ligt daarbij op de experimentele ontwikkeling van oplossingen voor het opsporen van abnormaliteiten, ook wel anomalieën genoemd, die mogelijk verband houden met de smokkel van mensen, drugs en explosieven. Passant is een experimenteel ontwikkeltraject waarbij in een proeftuincontext innovatie en praktijk direct worden gematcht. Hierbij zijn nieuwe ideeën, bijvoorbeeld re-identificatie, het doorgeven van info tussen camera's in één en hetzelfde netwerk, gewoonweg uitgeprobeerd in de praktijk. Als het werkt, borduren we daarop voort. Ons project wordt gesteund met de EFRO-subsidie van Interreg Vlaanderen-Nederland, cofinanciering van provincies en ministeries in Nederland en België en de inbreng van in totaal 13 partners. Vandaag laten we u graag de resultaten zien van deze bijzondere interdisciplinaire samenwerking tussen sectoren als wetenschap, overheid, haven- en logistieke bedrijven en verzekeraars. We ontwikkelden een intrusieveilig dekzeil voor vrachtwagens. Bij deze dekzeilen is insnijding vrijwel onmogelijk. Als dat toch wordt geprobeerd, zendt een inwendig vlechtwerk van ijzerdraad automatisch een signaal met GPS-locatie naar de meldkamer. Gaandeweg het Passant-project is het oorspronkelijke zeil dunner en lichter gemaakt, zodat het in het dagelijks gebruik voor de chauffeurs makkelijker te hanteren is. De dunnere variant is even ondoordringbaar. Daarnaast zijn sommige stukken doorzichtig gemaakt, zodat de chauffeur doorkijkjes heeft. Bovendien is de elektrische bedrading die losse zeildelen aanvankelijk verbond, vervangen door een volledig draadloze variant. Momenteel wordt nog getest met een systeem om het zeil op de vrachtwagen onder en boven in een rail te laten lopen. Dat is voor de chauffeurs niet alleen handiger bij het openen van het zeil, maar biedt ook voordelen voor de elektronische contactpunten van het inwendige vlechtwerk. We ontwikkelden een weerbestendig, stevig en slim hekwerk waarin een oersterke constructie wordt gecombineerd met slimme sensoren. Zo heeft Passant de perimeterbeveiliging van terreinen een stuk effectiever gemaakt. Ons hekwerk is niet alleen moeilijk te doorbreken, maar ook in staat om pogingen tot sabotage of beklimming nauwgezet te detecteren. De sensoren in het hek geven direct de exacte locatie aan waar een verstoring plaatsvindt. Dat leidt tot een alarm in de meldkamer, waarna de operator gericht kan ingrijpen op de precieze plek van het onraad. Door gebruik van nieuwe computer vision technieken en algoritmes boekten we grote vorderingen in het herkennen en volgen van vreemde entiteiten. Daarbij gaat het zowel om mensen als voertuigen. We zijn nu in staat om voertuigen en personen tussen afzonderlijke camera's in een groter cameranetwerk op betrouwbare wijze te blijven volgen, ook wel re-identificatie genoemd. Haven Moerdijk beschikt inmiddels over een netwerk met in totaal 65 camera's. Zodra een persoon of voertuig in zicht komt van één camera, wordt die voorzien van een label en voortaan herkend op het volledige netwerk. Dit gebeurt aan de hand van fotoanalyse. Zodoende is het mogelijk om potentieel verdachte handelingen langere tijd te blijven volgen. De betrouwbaarheid van de match is gaandeweg het Passant-project opgeschroefd tot 94%, nauwkeurig genoeg voor gebruik in de praktijk. Samen met de havenbedrijven en de meldkamers slaagden we erin om specifieke abnormaliteitsscenario's automatisch herkenbaar te maken. Denk bijvoorbeeld aan verdacht gedrag van personen, zoals klimmen, en voertuigen, bijvoorbeeld scouten, rondjes rijden ter verkenning. Op basis van normale patronen, zoals de afwezigheid van personen buiten werktijd, herkent het Passant-systeem afwijkingen en doet het daarvan automatisch melding. Door de vlotte detectie van abnormale activiteiten kan er ook snel actie worden ondernomen.
Voor de operators in de meldkamers ontwikkelden we een platform waar alle sensorische en logistieke data samenkomen. Dit systeem combineert deze input met contextinformatie en is in staat hierin verdachte patronen te herkennen. In de haven van Oostende is het aanmeren van een vissersboot op een ongebruikelijke plek of het rondrijden van auto's met Frans kenteken op zichzelf niet verdacht, maar in samenhang wel. De artificial intelligence in het passantsysteem meldt juist die combinaties van potentieel verdachte handelingen op verschillende locaties die normaliter niet snel worden opgemerkt. Dit platform is ontworpen in nauwe samenwerking met de operators in de meldkamers. Hun praktijkkennis van veel voorkomende smokkelgerelateerde activiteiten diende als input voor onze artificial intelligence. We vroegen hen welke 25 handelingen een anomalie vormen, bijvoorbeeld klimmen en herhaaldelijk rondjes rijden. Op basis daarvan schreven we scenario's voor onze AI. Alle bovengenoemde innovaties worden geïntegreerd beschikbaar gesteld voor de meldkamers. Ons systeem is concreet afgestemd op praktijksituaties en bovendien gekoppeld aan historische en andere relevante data. Zodoende werken operators voortaan info-gestuurd in plaats van melding gestuurd. Hierdoor is de actiegerichtheid in de meldkamer sterk verbeterd. Een melding voor de alarmcentrale kan vrij algemeen zijn. Persoon bespringt hek. Het passantsysteem kan daaraan relevante contextinfo linken. Bijvoorbeeld andere verdachte bewegingen in de directe omgeving, zoals onbekende voertuigen en eerdere verstoringen op dezelfde plek. Een en ander maakt een melding concreter en de daaropvolgende actie gerichter. Combinaties van meldingen leiden bovendien tot automatische triggers in het systeem. Een geval van verstoring, bijvoorbeeld een ontploffing aan wal, wordt dan gekoppeld aan het volgsysteem voor schepen die onderweg zijn naar de haven. Schepen die willen aanmeren krijgen zo automatisch een alternatieve route voorgesteld. Bovendien is de mogelijkheid toegevoegd om aan de hand van bijzondere zones of interest extra gewicht toe te kennen aan een melding. Innovatie als hefboom. Een bijkomstig en al even mooi resultaat van het Passant-project is de vergroting van de onderlinge samenwerking tussen stakeholders als wetenschap, overheid, politie, haven- en logistieke bedrijven en verzekeraars. Het thema innovatie blijkt daarbij in de praktijk een prima smeermiddel, een dankbaar gespreksonderwerp dat nergens wringt en waar stakeholders in de sector vrijuit over doorpraten, zonder de hakken in het zand te zetten, open en niet gekleurd door eigenbelang of angst om gevoelige info te delen. Zo ontstaat de bereidheid tot een positieve en onbevooroordeelde vorm van samenwerking die alle projectpartijen meer dan eens voorzag van nieuwe energie. Hoe nu verder? De hiervoor genoemde oplossingen zijn nog niet marktklaar, maar wel in een vergevorderd stadium. Technology Readiness Level 7-8. Het is nu aan de markt om door te ontwikkelen. Wij, de samenwerkingspartners van Passant, zijn trots en tevreden over de resultaten en zien de behoefte vanuit de logistieke keten voor een concreet vervolg.